Het dorp Guyaba aan de Boven-Suriname beschikt nu 24 uur per dag over elektriciteit. Vrijdag heeft minister Sergio Akimboto van Natuurlijke Hulpbronnen het dorp mogen verlichten. Volgens de bewindsman zal dit project diverse ontwikkelingsmogelijkheden teweegbrengen. Ik wil oproep doen. Natuurlijk zijn er altijd mensen die sceptisch gaan zijn wanneer je bezig bent. We gaan niet te veel energie eraan besteden. Maar toch wel naar de mensen toe van het dorp dat je afaya Kong en afaya Oroko. Tak na de maar boom over het project die zie. Stel de maar vraag, moet je de man dat je alle de uitdagingen zou abina kondre. Ik mag garantie dat afaya die zo Oroko, stroom Oroko. Maar dat ook aan de Oroko. Gewoon pilot was sorry dat ik nog een model abi en was sorry dat ik Oroko. Natuurlijk alles aan de eigen uitdaging, maar Oroko. Dus maar zij twijfelt dat we ons sluiten als aan die maar we sluiten via aan materiaal die in het dorp ook. De materiaal die in het dorp nou een kwestie voor Oroko versluiten also aan. Maar samen denk ik ook terwijl met dat in mijn speech even kort dat je mi kon er man win speelde peltang ko leren voor leven van bijdrage zou abi. Minotak nono ambusa, maar vroeg of laat even een pai voor een levering voor een stroom. Nou, een impopulair zijn van de wantaki. Maar ten was een broko, dat je abba sensie voor repareren snel. Dat je naar wacht grand land heeft moet een foto voor zetten maar dat je abba money voor pakken aan. En dat we elkaar doen een beroep op alles maar dat die co-praxera zodat die taki saadja nou een duurzaam project, co-behouding, co-zorg dat die o levensduur kan tot uiteindelijk van moeten. En Saranang binnenland als stroom kon. Tijdens het opzetten van dit project waren er enkele uitdagingen. Die hebben ervoor gezorgd dat er enige vertraging was opgetreden bij de totstandkoming. De lokale gemeenschap raakte gedemotiveerd en de politiek speelde hierop in. Ze vindt dat gemeenschapsontwikkeling beter op gang moet komen in het gebied. Mijn grootste doel waar ik naar streef is gemeenschapsontwikkeling. Je kan individuele belangen van mensen behartigen, maar op het moment je gemeenschappen hun problemen oplost, heb je veel meer mensen geholpen. Met 24 uur stroom heb je de kinderen geholpen, de mannen, de vrouwen, de iets oudere mensen. Dus er rest mij niets vragen dan voor nog meer jaren natuurlijk, omdat de NDP-regering gezorgd heeft voor de stroom te Guyaba en ook die van Pokigrong. Met vallen en opstaan hebben we Pokigrong eigenlijk gemaakt tot wat het nu is. En zo zullen we Guyaba ook verder ontwikkelen met onze 24 uur stroom hier te Guyaba die de mensen nu hebben. NDP-parlementariër Silvana Afonsoa, tevens lijsttrekker in het district Sipaliwini, gaf haar gehoor mee dat deze regering menens is in haar doelstelling om het achterland verder tot ontwikkeling te brengen. Zoals u weet is Guyaba een van de dorpen van boven Suriname met de meeste inwoners. Er zijn heel veel kinderen hier, een heel kinderrijk gebied. De kinderen kunnen zich beter gaan profileren. Ze hebben natuurlijk televisies. Ze kunnen beter zien wat er in de wereld gebeurt, niet alleen in Suriname. En verder kunnen de mensen van dit gebied ook gaan ondernemen. Als ze bijvoorbeeld een visvangst doen, kunnen ze het vriezen, invriezen en doorverkopen. Als ze bijvoorbeeld pomptaier of cassave, geraspte cassave, kunnen ze allemaal gaan invriezen. Betekent ook ontwikkeling, ondernemerschapsstimulering en verder ook wat een verdere ontwikkeling voor onze kinderen op het gebied van onderwijs en sociaal-maatschappelijke oriëntatie. Als ze veel meer kijken naar televisie en zo. Minister Akimboto legt uit dat er ruim 22 miljoen US dollar gemoeid is gegaan met dit project. Dit behelst het totaalproject, inclusief Pikinslee. Laat me snel even aangeven zodat mensen begrijpen, want dadelijk moet leggen aan uitbakken. Ammonie zou pilot hebben, dat is de dorpen. Maar het zijn de twee grote dorpen, bij elkaar meer dan 2000 huishoudens op de eerste plaats. Het materiaal is aangekocht hiermee. De verschepingen zijn betaald hiermee. Het transport van de goederen naar hier zijn betaald uit het bedrag. De huisaansluiting is opgenomen met het bedrag. De meters en de kabel en de bekabeling en de brekers die zijn aangesloten zijn inbegrepen in het bedrag. Dus als je dat zou uitzetten, denk ik dat we een redelijk goede deal hebben gesloten om dit project zo te financieren. En we hebben dit project samen gedaan met Power China.